Weet je wat, Puppy? Vandaag is een perfecte dag om te dansen en puppy's uit te laten en... Ah, en ballen gooien. We hebben tijd, toch? Kijk uit allemaal, Hoofs Cutie gaat lekker. Ze doet alsof ze naar links gaat. Ho, ze dribbelt naar rechts. Ze schiet. Wow. Ah. Oh nee, gaat het, Puppy? Oh. Ik breng je naar de dierenarts. Oeh, serieus? Oeh. En Puppy ook? Ik heb je net nog opgeknapt. Kan niet dat jullie allemaal basketbalblessures hebben. Basketbal? Hoops, cutie. Oké, dus misschien ben ik gestopt om basketbal te spelen en zo raakte Puppy gewond. Ik weet niet wat er met anderen is gebeurd. Daarnaast heeft Emma Puppy gecontroleerd en alles was oké. Oké. Dit is rampzalig. Let niet op mij. Ik ga ondertussen gewoon even deze schatjes opknappen. Spijt me, Royal Bee. Ik wilde gewoon een beetje lol maken. En bij jou is het soms allemaal zo zakelijk, weet je wel? Ik maak ook graag lol, hoor. Maar ik heb gewoon ook graag dat alles perfect is. Alles is perfect. Kijk om je heen. We hebben elkaar. Echt waar? Ik bedoel, ja. Jullie hebben mij en Puppy gekozen als deel van de Bee-familie. En er is niks beters dan jou als grote zus te hebben. Ze heeft gelijk. Nou. Hmm. Sorry, ik hou gewoon van liefde. Ik bedoel huisdieren. Ik hou van huisdieren. Ik zal hier gewoon mijn werk doen. Wacht eens even. Dit ziet er niet gebroken uit. Kun je haar als volgende opknappen? Ik dacht dat je je hoofd had gestoten. Oké, dus alle huisdieren zijn gewoon helemaal gezond. Ze hebben alleen maar... Ik wist natuurlijk dat alle huisdieren totaal net als ons deden. Je kunt het ze niet kwalijk nemen dat ze er schattig uit willen zien met hun schattige verbandjes. Misschien moeten we wel allemaal matchen. Ah!